Hallo Maagd, dit is jullie lezing. Als je hier nieuw bent, dan welkom. En als je een trouwe volger bent, dankjewel om terug te komen. Ik apprecieer het heel erg. Dankjewel. En we zijn bijna bij de 1000. Zo, dat betekent dat we dan de superchat kunnen gaan doen. En dan kan ik jullie privé vragen beantwoorden. Oké, ik ben Char van Charlie Angel Tarot op YouTube en Mivi en Buddy Advies op Facebook. Dit is jullie lezing voor 17 tot en met de 23 juni maagd. En hier gaan we dan. Als je hier geweest bent, dan weet je de volgorde. Maar voor degenen die nieuw zijn, dit is maandag, woensdag, vrijdag, zaterdag en zondag. En de kaartjes eronder zijn de verduidelijkingskaartjes voor de kaart die erboven ligt. Dan heb ik ook nog de romans van de engelen. Voor nummer 1. En nummer 2 is antwoord van de engelen. En genezing van de engelen. Je kan 1 kaart kiezen. 1, 2 of 3. En of je kan ze allemaal kiezen. Dat laat ik over aan jullie. Op maandag hebben we de vrouw. Er zijn 2 vrouwen in dit deck. Want ik gebruik de vergrote dek van de Lenneman. Deze vrouw die heeft een blote borst en deze zit met een roos. Zij heeft het teken van liefde, Venus. Zo misschien is je liefdesgevoel verhoogd deze week of krijg je heel veel liefde. Deze vrouw die laat de blote borst zien van kom maar op jongens. Ik stel me open, ik stel me bloot. Ik weet wat ik wil, ik ben sterk en zo ziet ze er ook uit. Zij zal je ook, omdat ze open is en open en bloot is, dan zal ze je ook gelijk vertellen, ze is vrij direct. Ze zal je ook vertellen wat ze ervan vindt of wat ze denkt. Ook in advies. Misschien ben jij dit op maandag of is het iemand die je ontmoet. Deze vrouw die staart ook naar buiten. Ze weet wat ze wilt en ze ziet het al aankomen. Nou, misschien is het liefde, misschien is het geluk, misschien is het een wens en je ziet het al aankomen. Want het geluk ligt naast je. En dit is eigenlijk door de hele week. De energies kunnen door de hele week natuurlijk stromen. Maar de sterkste punten is, dit is voor maandag, dit is voor woensdag. Zo, het geluk staat je bij. Misschien de witte bloemetjes betekenen dat je misschien verlangt naar iemand uit het verleden. Misschien loopt ze daarover te peinzen. En op vrijdag hebben we de andere vrouw en die droomt. Die kijkt naar geluk in de liefde. Ik heb de kaarten niet uitgezocht en ik heb ze ook zo laten liggen, want het is de eerste keer dat bij mij 2 dezelfde kaarten uitkomen van de vrouw of de man. Misschien ben jij verliefd op een vrouw of misschien ontmoet je een vrouw die verliefd is op jou en dat zou je geluk kunnen brengen. Maar zoals ik altijd zeg, de persoonskaarten willen niet altijd zeggen dat het een man is als er een mankaart ligt of een vrouw. Maar het kan ook zo betekenen dat je iemand kan ontmoeten die zorgzaam is, wat een vrouw is, die knap is of mooi is, die van schoonheid houdt, die sensueel is. Dat zijn allemaal vrouwelijke aspecten. Zo, daarom zeg ik ook, ik reken er niet op dat het een vrouw is, want het kan ook een man zijn die je ontmoet. Waar je gelukkig mee kan zijn, want we hebben het hart in het weekend. Misschien vind je het zo leuk dat dit persoon zo zorgzaam is, zo knap is, zo sensueel is en sexy, dat je krijgt een nieuwe liefdesband met dit persoon. Dit gaat eigenlijk deze week meer over vriendschap dan iets anders, mijn lieve maagd. Zo, laten we even kijken voor de verduidelijking. En er is definitief heel veel vrouwelijke energie. En dit wordt ook verduidelijkt door de keizerin. Hier heb je de keizerin met de 3 kindjes. De keizerin staat voor moeder aarde. Die is ook zorgzaam, vruchtbaar, geboorte, groei en bloei.
Zij heeft ook de Midas touch. Wat ze aanraakt, dat groeit en dat bloeit. Net zoals bloemen en kinderen. Daarom wordt ze ook uitgebeeld met kinderen en de tuin. Zo op maandag is het definitief een nieuw begin voor jou of voor een vrouw die jij ontmoet. Die zorgzaam is en dat familie belangrijk is. En misschien hoor je over een geboorte. En er is een nieuw begin, maar misschien hoor je over een geboorte. Misschien komt er iets tot bevruchting. Op woensdag hebben we de Ridder van Staven. En de Ridder van Staven betekent nieuws, actie, creativiteit en passie. Misschien krijg je nieuws over iets wat jou passioneert of waar je van houdt. En als je dit nieuws krijgt, wat ik ook denk dat het goed nieuws is, omdat het de klavers verduidelijkt, moet je actie ondernemen. Op vrijdag hebben jullie de Knecht van Zwaarden. Zo, misschien krijg je wel bericht van een jonge persoon. Een jong persoon, teenager of zo. En het kan natuurlijk niet alleen een man zijn, maar ook een vrouw zijn. En die brengen jullie bericht. En misschien krijg je wel een belletje, want het is de luchtteken. Zo, het kan via Cyber gaan. En Cyber is het satelliet. Zo, misschien een e-mail, een app of een telefoontje. En in het weekend komt je winst waar. Misschien heb jij gewinst voor liefde. En dat komt waar, want je hebt de ster als verduidelijking op het hart. Nou hebben we voor de liefdeskaarten, hebben we roep je zielsmaatje in. Doe je gebeden, doe je affirmaties en je visualisaties, want dat brengt je dichter bij elkaar en naar elkaar toe. Heb je gekozen voor de antwoord van de engelen in de dichtstbijzijnde toekomst? Heb je gekozen voor de helende engelen? Blijf focussen op je winst en je geluk. Ik hoop dat je deze lezing leuk hebt gevonden, maagd. En ik hoop je te zien in de live sessies. In de theekamer, dat is de chat, dat wordt de theekamer genoemd en de volgers hebben het ook al de Cyber Family genoemd en de Cyber Tea Room. Zo, kom kijken en geniet mee. Aanstaande vrijdag op 21 juni om 8 uur is er een competitie. Er is ook een video bij announcements wat je moet doen om mee te doen in de competitie. Je kan een 20 minuten gratis lezing winnen. En ik ga ook elke dag live om een kaartje te geven voor elke sterrenbeeld. Zo, klik op de lidmaatschap knop als je geen lid bent. En klik op de bel, dan word je genotificeerd. Wil je niet genotificeerd worden, klik dan niet op de bel. Maar wel op de lidmaatschap en dan slaat hij het kanaal op in je bibliotheek. Ik wens je een fijne week en hou je taai. Thank you.